All is good, cause Tiger is back in the hood. Jawel jongens, ik ben terug. En ik moet zeggen, net op tijd zeg, want Black Ops 2 komt volgende week uit. En hou ons zeker in het oog, want volgende week, dus in de week van de release, gaan wij elke dag een video voor jullie online zetten. Dat is dus dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag een video voor jullie. Dus nogmaals, hou ons in het oog en laten we beginnen. Oké, dus vandaag heb ik dus niet een gewone gameplay voor jullie, maar eerder een gameplay uit een clanmauw van ons. En deze keer was het tegen niemand minder dan Team OPM. En dit is dus de officiële PlayStation Magazine Call of Duty clan. En we hebben dus 5 tegen 5 gespeeld. Er werden 4 matchjes gespeeld. 2 keer Domination, 1 keer Capture the Flag en 1 keer Search and Destroy. Alle 4 matchen werden dus gewonnen door All-Stars. En dat is natuurlijk deels te danken aan de Al Capone die jullie hier zien. En hij speelt hier met een zeer sterk team. X-Timo, X-Shill, Dabos en Above. En het sterkste punt tussen die mannen is natuurlijk communicatie. Je moet elkaar laten weten waar je bent of waar het de vijand is. Ik zou zeggen bijvoorbeeld als je doodgaat. Niet zomaar zeggen van, ah camper of weet ik veel wat je dan zou zeggen. Maar eerder iets van, hij is zwak in de buis of hij is zwak bij Domination B. En dat is dus essentieel. Als je die call-outs dus goed onder knie hebt, dan heb je een soort van, hoe moet ik zeggen, halve UAV of hè, dan weet je ongeveer waar de vijanden zijn. En dat kan dus bepalen of je wint of verliest. Nu, in dit geval spelen ze Domination op Hardhead. En het is dus heel belangrijk dat je vlag A en B hebt. Dat is heel simpel. De reden waarom dat je die vlaggen wilt hebben, is omdat de afstand tussen A en B iets korter is dan de afstand tussen A en C en B en C. Dus stel je voor, hè, als je een vlag verliest, dan kun je snel bij die vlag zijn om die dan te verdedigen. Ook bij deze twee vlaggen zijn er dus veel power positions. En wat ik daarmee bedoel, is dat je dus een positie kunt innemen waarbij je een voordeel hebt over de vijand. Bijvoorbeeld bij de cocaïne of cementzakken of hoe dat je het ook wilt noemen. Dat is bijvoorbeeld een goede headglitch. Je kunt hier dus goed zien dat Al Capone zijn wegen goed kiest tussen A en B. Hij roomt een beetje tussen die twee vlaggen. En samen met de call-outs die hij krijgt van zijn teamgenoten, weet hij dus ongeveer waar het de vijand is. Dus je kunt zien, hij aimt eigenlijk al voordat hij om de hoek is. Dus als hij dus dan uiteindelijk om de hoek is, is hij al ingezoomd en kan hij dus de vijand makkelijker uitschakelen door gewoon te vuren. Dus dat is zo wat de tactiek dat wij gebruiken op Domination Hardhead. Oké, dus ik wil het nog even hebben over iets grappig. En dat is de nieuwe camo dat Infinity Ward heeft uitgebracht vorige week. Ik bedoel, hoe dom is het om op de laatste week van Modern Warfare 3 nog een camo uit te brengen? Eerlijk gezegd, ik denk dat ze hebben gemerkt dat veel mensen Black Ops terug aan het spelen zijn. Hè, om een beetje, ja, die Treyarch Call of Duty terug gewoon te worden. En ze moesten dus eigenlijk iets hebben om hun spelers terug te winnen. En wat doen ze? Een camo uitbrengen. Marine heet het. En het is dus niks speciaal. Een beetje groen met wat Bordeaux er tussenheen. Dus ja, niet zo innovatief van Infinity Ward, moet ik eerlijk zeggen. Maar goed. Eén ding dat mij is opgevallen met de scorestreaks van Black Ops 2 was dat elke killstreak geselecteerd kon worden. En ik bedoel daarmee dat elke killstreak een eigen scorestreak heeft. Bijvoorbeeld bij Black Ops kon je dus de Blackbird en de Rolling Thunder niet tegelijkertijd instellen omdat ze allebei een 8 gunstreak waren. Hetzelfde met de Dogs en de Gunship. Maar nu is dat dus niet meer. Geen enkele killstreak heeft dus dezelfde scorestreaks. Nu dat is pas innovatief. Oké, dus voordat ik dit commentary ga afronden, wil ik nog als laatste een shout-out geven aan de kerel, een awesome kerel die ons nieuwe intro heeft gemaakt. Dat is Next HD Studios. Ik zal zijn link in de description zetten. Check hem zeker uit. En mij zie je dus woensdag terug. En geniet nog van de rest van de video. Oh yeah. Right now my head is just spinning. Spinning. Let's go! I need a red cup right now.
there, and there, and up there. Ah, cool, nah, much hotter. Gotta keep it chill though, ain't nobody hotter. Gotta keep it real though, everybody wanna rap about the things that money don't bring. Me, I got a day job, but the music is the love. Fan base can't swole, but the music is the drug. I ain't gonna lie, hell yeah, I've been in love. But this life's so sweet, I don't really give a fuck. Only ripped over dreams, so these girls wanna know. What's it gonna take to get in my bedroom? Kinda strange how I deny these girls. With the money I'ma make, I'ma buy these girls. Henny moms want me, henny aunts want me, henny dads all mad till your pops hold these. M to the D, that's Marvin Devine. You can hate now, but you love Marvin in time. Do I run this ish? Do I make them hits? Do I make you dance? Then show me that. Do I run this ish? Do I make them hits? Can I make you dance? Then show me that. Let's go. Yeah. Do you do you dance? Do you go ahead? Do you dance? Do you dance? Hate it, dude. You know why I ignore you? Cause the girls don't want me in the dorm rooms. You may think that she adores you, calls you baby, but for me, she abort you. Hey, girls, yeah, do what your mom taught you. Stay in school, don't be a stripper. If you wanna take your clothes off, come to my party. You moon me, I'll show you the big dipper. Dipper, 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 dipper. Hit, then I dip. I'm a dog, big dipper. Psych, nah, girl, yeah, I'm just having fun. You may be a dime, but you're far from the one. Do I run this ish? Do I make them hits? Do I make you dance? Then show me that. Do I run this ish? Do I make them hits? Can I make you dance? Then show me that. Drink though. Hope he's feeling good. And the girls, don't put your clothes back on. Oh yeah. Oh yeah. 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 Marvin Devine. I told you, you can't face me. Let's go! One of the hottest in my state, I ain't saying it, it's a fact. Marvin Devine or MD putting Maryland on my back. They staring because I'm wearing these haters, I'll lay some hats. No diamonds, but I be shining like I'm the first in my class. I'm the brightest, and F anybody who don't like it. I'm busy having fun getting women of all sizes and women of all races. I want me in all places, but I'm just at the money. These bunnies, they all hate it. I got all my homies in the front, all y'all haters at the back. All you women wanna roll, cause we are making movies. And Tyler got the camera, we're about to be stupid. Rich, and my vocab is full of verbs, cause you know I'm doing it. My flow is already dumb, F it, I'm the stupidest. But still I'm up in college getting knowledge from these stupid shit. Listen
Now I dedicate this to anybody who ever hated on my grind, ever tried to claim my shine and duplicate it on my lines. All them verses were practiced, now I'm back ready to give a show. And all you haters talk. Let me see you put 'em up. Reach the skies, touch the stars up above, 'cause it's one time for the underdog.